bos met het koninghert en Sielakij is Harry Haase soms als een spul. Meestal is het goed dat de fruskip, ja wist dat Haase. Koninghert en Harry Haase. Ja, dat is... Ja, oh, zo. Ja. Oh, dat is interessant. Wat soort dingen er oors zitten, hè? Dinges. Dinges. Even snel dinges. Ah, dinges. Haha, foem. Nou, ik ben benieuwd of ik het vinden kan, ja. Mijn chocolaatje is wat. Mijn chocolaatje is stel. Nou ja, sis. Harry, mijn chocolaatje is stel. Snotteraasje. Nou, dus jou denkt dat het een vreemde vogel is? Ja, dat denk ik, ja. Wat een ongure dief. Wat een sujet. Stellen van de koning. Nou, die vogel die weet wel wat lekker is. Een schande. Dat is het. Als we niet die kun je samen mijn chocolaatje stellen, hè? Wist wat ik neder ga? Nou? Een hoes. Maar dit is jouw hoes. Ach, Harry. Het is alleen nog maar een iepen plak in het bos, hè? Nee, wat ik neder ga, dat is een echt hoes. Mijn morren, een dak en een door. Maar jouw haar een door? Ja, maar geen morren en een dak. En die wil ik ha, zodat net één meer bij mijn chocolaatjes komen kan. Nou ja, behalve ik dan. Wat een toek idee. En hoe komen jou dan ons aan hoes? Dat, Harry, is toon van die bouwen. Juist ja, dat kan ik bouwen. Nou, dat ken ik best. Want ik ben Harry Haase en ik ken alles. Dan begin ik dus mij even stinken, ja. Weet je iemand? Ja, de morgen, ja. En de morgen, die bestaat uit... uit steen. Ja, steen. Waar vind ik steen? Zo, even zien. Dit, nee. Dit, nee. Aha! Daar is de eerste steen al. Kerst al meer stin vinden, Harry? En dit is... 1, 2, 3. De derde steen alweer. Wat ben ik toch een goeie hasse. Wat een werk is dit. Ja, het is heel mooi, Harry. Maar nou de rest van de stin nog, hè? Oké, nog 1 steen dan. Jongen, wat een geschouw. 1 steen? Zo, en dit is de 4e steen. Nou, en kleer is de morgen. Is hij net prachtig? Maar dit is toch heel dol geen morgen. Dit ben gewoon fjouwer losse stin. Dit is wol een morgen. Net groot en net liets. En dan is er heel
fijn oerhinnetje. Ja. Ik wil een echt hoes, Harry. Els en Ian die kan nog heel tijd bij mijn chocolaatjes komen, hè? Mijn hoes had net hier een dak. Waar wil er nou een dak? Toe had zelfs een dak in die hazenhol. Dan mij ik net hier een dak ha? Nou, dan ga je toch in mijn huis wenjen? Ja, precies. Correct. Dat zul ik dan maar doen. Nou, prima. Dan ruilen wij gewoon. Waar had er nou een dak nodig? Ik net, ja? Nou. Zo. Ik ga een hoes. Maar morgen een dak. Oh ja. En een door. Nou, hartstikke mooi. Al is het je wel een grutte bende. Maar ja, ik ha een dak. Wat is dat? Oh, het is de wien. Oh, niet aan de hand. Nou, huppatee, sliepen nou. Zo nuver, hè? Dat de wien nog net viel. En als ik dan midden in de nacht wekker word, dan maak ik ze graag even omheen zien, hè? Naar de sterren en de mannen. Of even naar de bjem om me heen, hè? Maar ja. Nou zit dat dak. En morgen die zitten ervoor. Tje. Wat is dit toch echt een fijn plakje, hè? Maar ja, Els en Ian kan wel mijn chocolade stellen. Nee, echt? Want ik heb in een zo'n idee. Huh? Een chocolaatje. Ik ben er zo weg. Een chocolaatje? Zo, 2 chocolaatjes, koning, hè? Vraag dus beide in, ja. Ja, nee, nou nog net, Harry, hè? Eerst de stin even, jongen. Ja. Oké. Ian, Ja. morgen? 2 morgen. 3 morgen? 4 morgen. Ja. Oeh, Ja. En nu nog een dak. Oh ja, let op. Ja, koning echt. Met jou eens even opletten. En nou, kan het hier meer bij het chocolaatje. Want
Het chocolaatje. Hartenhoes krijgen, ja. Ja, mooi hè. Heel toek, Harry, hè? Zullen we dan nou weer beide in ons eigen hoes sliepen? Ja, laten we tot wat. Ja, hè? Maar eerst chocolaatje op, Piet, toch? Vist u dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube-kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.